In Nederland worden 600 overheidsbedrijven door schoonmakers schoongemaakt. Dat gebeurde tot 2016 door allerlei verschillende schoonmaakbedrijven. Er zaten goede tussen en er zaten minder goede tussen. Het probleem was ook een beetje dat de schoonmakers tussen mensen liepen die, waar ze eigenlijk niet bij hoorden. In 2016, na enig lobbywerk van de FNV en de toenmalige minister van Sociale Zaken, Lodewijk Asscher, is er toen besloten om alle schoonmakers onder te brengen in een Rijksschoonmaaksorganisatie, een onderdeel van de overheid. Wat is het effect geweest op de werknemers? Ze krijgen een betere baas. Er wordt geïnvesteerd in hun opleidingen. Ze hebben carrièreperspectief. Ze voelen zich gerespecteerd. Dat wil iedereen toch? Een betere baas, een beter loon, is beter schoon.